Geopex die houdt zich bezig met alles wat met geotextielen te maken heeft. En dat doen wij eigenlijk al meer dan 50 jaar. Wat wij vooral doen, dat is het maken van maatwerk voor eigenlijk heel breed in de weg- en waterbouw. Dus ook de waterbouwsector, waar we ook geotextielen combineren. Wij weven niet zelf, maar wij halen uit de hele Europese markt verschillende geotextielen en die combineren we. Maken we maatwerk van, kunnen we ook verschillende textielen op elkaar naaien. Dat wordt veel gevraagd in de waterbouw, in oeverbeschermingen en in bodembeschermingen. Wat we hier doen, dat is met een vast blok, met een vast gewicht, wat we op een verschillende manier kunnen laten vallen op het geotextiel. Dus we kunnen de punt van dat blok gebruiken, maar we kunnen ook de vlakke kant gebruiken. En wat we ook in veldproeven ontdekt hebben in de laatste tijd, dat is dat vooral als er een ballastmateriaal van stenen op een zinkstuk bijvoorbeeld geplaatst wordt, zoals dan hier nagebootst, dat dat dan juist meer schade geeft. Dus vooral dat zijn we nu ook aan het onderzoeken met dat vaste blok op die stenen en welke schade dat dan bij het geotextiel ontstaat. Voor erosiebeschermende maatregelen op de bodem wordt vaak gebruik gemaakt van zinkstukken. En die zinkstukken die bestaan uit een geotextiel wat vastgebonden wordt aan een rooster van wiepen, van wilgenhout. Dan is vaak de bovenste laag van dat geotextiel, dat bestaat uit een geweven materiaal, dus echt een geweven textiel. En daar zitten ook lussen in geweven. En die lussen kunnen dan gebruikt worden om via verbindingen dat roosterwerk aan vast te knopen. Maar onder dat lussenweefsel, daar zit dan een non-woven. En dat non-woven, dat heeft een veel kleinere, betere zanddichtheid. En dat is dan eigenlijk het primaire doek. Dus dat lussendoek dat mag best kapot gaan tijdens het bestorten van de stenen. Als dat primaire doek wat daaronder zit, maar heel blijft. Voor zinkstukken en kraagstukken is het belangrijk dat je een materiaal hebt, een textiel wat geweven is, wat je vast kan knopen aan het roosterwerk. Daaronder is het primaire materiaal aanwezig en dat heeft een veel kleinere zanddichtheid. En dat geeft dan de juiste erosiebeschermende eigenschappen aan dat geotextiel.